Dank u voor de kracht van uw leven. Dank u voor de salm op uw leven. Zie naar de kunst nog. Dan gaan we gebruiken tot eer van die naam. Zal van eer Jezus. En die heerlijkheid nou weer aan het leven komen. Lees daar wat in. Die aan de zonk. Die laat maar afsteken. Laat maar afsteken.